Bij weeromkomst uit Amsterdam wordt de delegatie uit Ljouwert in de Blokhuispoort ontvangen als wie alles al in kalk en cement. Dus moeten ook Eindhoven en Maastricht nog verslaan worden. Een jury met vertegenwoordigers uit het Europese en Nederlandse culturele veld zal in de jest van Takamir een van deze drie steden verdragen als officiële Nederlandse kandidaat. Nou is het ondersteunen weer om iets te doen met het juryrapport, want daar staat in hoe goed de stikken maar ik wat er te verbeteren valt en dat wat er te verbeteren valt, en moeten ze de komende tijd ook echt mee aan de gang. Dat een heel soort dwaanwest hoe de kandidaatstelling van Ljouwert en het yield dat de provincie Friesland erin stekken wil. Na alle kritiek is het een opstekker dat de stad nou dochs bij de laatste drie kanshavers zit. Geen lange neuzen, want ik denk dat we nou verder samen moeten. Hè. Ons motto is ook meerskip en dat betekent samen verder. Dus laat tegenstanders zich nu ook mee overtuigen van en in die flow, we gaan gewoon verder. We gaan nu op voor de finale. Eindhoven, Leeuwarden en Maastricht. Er winnen prijzen in de worden van het bidboek van Ljouwert door de jury in Amsterdam juist te bekendmaken hokkersteden het teruggenen. Maar tegelijk wordt ook duidelijk dat de plannen die er nou liggen nog net goed genoeg binnen. Wat sterk naar jongen is natuurlijk hoe Europees is het thema wat Ljouwert mee het wandelen is. En verbindt het zich daar genoeg met andere Europese delen en andere Europese steden. Vanaf maandag is het een soort militaire operatie, 7,5 maand, volgende ronde bidboek, dat gaat helemaal over de kop. Je gaat niet voor niets naar de finale, hè? Dus, en dan weet je ook dat je weer als het ware aan het trainen moet om ook die finale te winnen.